Als Jack ouder bent dan 60 en kan ze het seksleven, heeft of je niet regelmatig masturbeert, moet je weten dat die de gezondheid ernstig in gevaar kan brengen. Wat ik je nu ga vertellen, kan schokken zijn, maar het kan je leven redden. Ik ben uroloog met meer dan 75 jaar ervaring in de zorg voor oudere patiënten, en wat ik dagelijks in mijn praktijk zie, dwingt mij om het stilzwijgen te doorbreken over een van de gevaarlijkste taboes van de oudere leeftijd. Decennia lang heeft de geneeskunde een cruciaal feit genegeerd: langdurige seksuele onthouding op oudere leeftijd is niet alleen een kwestie van kwaliteit van leven, het is een kwestie van overleven. Je denkt misschien dat het gênant of onnodig is om over masturbatie en seksualiteit op oudere leeftijd te praten. Maar laat me je vertellen wat er met sommige van mijn patiënten is gebeurd, zodat je begrijpt waarom dit onderwerp het verschil kan betekenen tussen een gezonde oude dag en jaren van vermijdbare ellende. 3 jaar geleden kreeg ik op mijn spreekuur de heer Jansen, 76 jaar gepensioneerd bouwvakker uit Rotterdam. Hij kwam met hevige pijn in de bekkenstreek, moeite met plassen en een constant ongemak dat zijn kwaliteit van leven aan het vernietigen was. De eerste onderzoeken wezen iets zorgwekkends uit. Zijn prostaat was aanzienlijk vergroot, maar niet door kanker of een bacteriële infectie. Tijdens ons gesprek ontdekte ik dat de heer Jansen volledig was gestopt met seks na het overlijden van zijn vrouw, 2 jaar eerder. Hij gaf ook met veel schaamte toe dat hij zich nooit masturbeerde, omdat hij dat als zondig beschouwde, zelfs na het overlijden van zijn vrouw. Wat de heer Jansen niet wist, is dat het gebrek aan regelmatige ejaculatie zijn prostaat letterlijk aan het vergiftigen was. Toen ik hem uitlegde dat het ontbreken van seksuele activiteit direct verband hield met de ophoping van toxische prostaatsecreties in zijn lichaam, stond hij perplex. Dokter, niemand heeft me ooit verteld dat dit schadelijk kon zijn, waren zijn precieze woorden. Helaas is het geval van de heer Jansen geen uitzondering. Het is de regel onder oudere mannen die langdurig seksueel onthouding betrachten. Als je een man bent en ouder dan 60, moet je weten dat je prostaat voortdurend secreties produceert, die moeten worden verwijderd. Wanneer er geen regelmatige ejaculatie is, hopen deze secreties zich op, veroorzaken ze chronische ontsteking en kunnen ze leiden tot ernstige complicaties die veel verder gaan dan enkel ongemak. Mevrouw de Vries, 70 jaar, gepensioneerde lerares uit Utrecht, kwam op mijn spreekuur niet voor zichzelf, maar voor haar man, de heer de Vries, 70 jaar. Ze was wanhopig, omdat haar man een ernstige depressie had ontwikkeld, volledig zijn interesse in activiteiten die hem vroeger motiveerden had verloren, en agressieve episodes had, die hij nooit eerder had vertoond. Dokter, mijn man is een ander mens geworden. Hij slaapt niet, eet niet goed, en wanneer ik iets suggereer dat met intimiteit te maken heeft, explodeert hij van woede, vertelde mevrouw de Vries me in tranen. Wat we tijdens het consult ontdekten, was onthullend. De heer de Vries had al meer dan 4 jaar geen seks meer gehad, sinds hij erectieproblemen kreeg. Uit schaamte en angst gaf de heer de Vries zijn seksleven gewoon op zonder hulp te zoeken. Wat hij niet wist, is dat mannelijke testosteron regelmatige seksuele stimulus te behouden. Wanneer een man volledig stopt met masturberen of seks hebben, dalen zijn hormoonspiegels dramatisch, wat niet alleen depressie veroorzaakt, maar ook prikkelbaarheid, spierverlies, bootfragiliteit en versnelde cognitieve achteruitgang. De heer de Vries was letterlijk aan het aftakelen, omdat zijn hormoonproductie was ingestort, na specifieke aanwijzingen over seksuele stimulatie, die geschikt is voor zijn leeftijd en gezondheidstoestand, inclusief therapeutische masturbatietechnieken, begonnen de symptomen van de heer de Vries binnen slechts 6
weken te verbeteren. Mevrouw Jansen, 6,6 jaar, weduwe sinds 5 jaar, gepensioneerde ambtenaar uit Amsterdam, kwam op mijn spreekuur met een beeld dat aanvankelijk leek op een terugkerende urineweginfectie. Ze had last van constante blaasontstekingen, chronische bekkenpijn en sporadische vaginale bloedingen, die haar in paniek brachten. Na grondig onderzoek ontdekten we dat mevrouw Jansen ernstige vaginale atrofie ontwikkelde, een aandoening waarbij een gebrek aan seksuele stimulatie leidt tot vernauwing, uitdroging en extreme verzwakking van het vaginale weefsel. Maar het ernstigste is dat deze atrofie een omgeving creëerde die gunstig was voor terugkerende bacteriële infecties, die haar nieren al bedreigden. Dokter, nadat mijn man overleed, heb ik er nooit meer aan gedacht. Ik dacht dat het natuurlijk was voor mijn leeftijd, vertelde mevrouw Jansen me. Wat ze niet wist, is dat vrouwen ook een vorm van regelmatige seksuele stimulatie nodig hebben om de gezondheid van hun geslachtsorganen en urineweegsysteem te behouden. Een gebrek aan seksuele stimulatie bij oudere vrouwen veroorzaakt hormonale veranderingen, die niet alleen de vagina beïnvloeden, maar ook de blaas, de urethra en zelfs de darmen. Mevrouw Jansen ontwikkelde urine-incontinentie, chronische constipatie en had een verhoogd risico op ernstige infecties, die tot sepsis konden leiden. Toen ik mevrouw Jansen adviseerde over veilige technieken voor zelfstimulatie, die geschikt zijn voor haar leeftijd, inclusief het gebruik van specifieke glijmiddelen en bekkenbodemoefeningen, veranderde haar leven volledig. De infecties stopten, de pijn nam af en ze herwon haar zelfvertrouwen. De heer Bakker, 17 jaar, gepensioneerde accountant uit Groningen, kwam op mijn spreekuur met zijn dochter, die zich zorgen maakte over de abrupte veranderingen in het gedrag van haar vader. De heer Bakker vertoonde frequente geheugenverlies, concentratieproblemen en episodes van verwardheid, die de familie bang maakten. Tijdens ons gesprek ontdekte ik dat de heer Bakker een aanzienlijk vergrote prostaat had ontwikkeld, die chronische urineretentie veroorzaakte, maar het meest zorgwekkende was dat hij al meer dan 6 jaar volledig seksueel onthoudend was, sinds zijn vrouw dementie ontwikkelde en werd opgenomen. Dokter, ik kan er niet eens aan denken met mijn vrouw in die toestand, zei de heer Bakker. En ik begreep zijn emotionele situatie volkomen, maar ik legde hem uit dat de urineretentie veroorzaakt door de vergrote prostaat en terugvloeiing van toxines creëerde, die zijn hersenfunctie direct beïnvloeden. De verstopping van de prostaat, een stille bedreiging voor de gezondheid, de afwezigheid van regelmatige ejaculatie, had geleid tot een ophoping van prostaatstof, wat gecombineerd met urineretentie zijn lichaam letterlijk vergiftigde. Bakker ontwikkelde een verwardheid als gevolg van uremische intoxicatie, een aandoening die kan leiden tot onomkeerbare dementie. Na specifieke instructies over therapeutische prostaatstimulus en geschikte technieken voor zijn situatie, vertoonde Bakker binnen slechts 2 maanden een aanzienlijke verbetering van zijn cognitieve functie. Als u deze video bekijkt en enkele van deze symptomen bij uzelf of een naaste herkent, abonneer u dan op het kanaal en activeer het belletje om meer essentiële informatie zoals deze te ontvangen. Als arts is het mijn missie om taboes te doorbreken die letterlijk mensen op leeftijd doden. Elke abonnee vertegenwoordigt een leven dat gered kan worden door de juiste kennis. Laat een gebrek aan informatie uw gezondheid of die van uw dierbaar niet schaden. Jan en Mieke, 28 jaar getrouwd, beiden 70 jaar oud, voormalige winkeliers uit Rotterdam, zochten mijn consult op omdat ze een huwelijkscrisis doormaakten die decennia van huwelijk dreigde te vernietigen. Jan had type 2 diabetes ontwikkeld
en had daardoor erectieproblemen. In plaats van hulp te zoeken, stopte het paar gewoon met seks. Dokter, we dachten dat het normaal was voor onze leeftijd, maar nu leven we als broer en zus, en dat maakt ons huwelijk kapot, vertelde Mieke mij met tranen in haar ogen. Wat ze niet wisten, is dat seksuele onthouding bij oudere paren niet alleen de intimiteit beïnvloedt. Het heeft een diepe impact op de cardiovasculair, hormonale en mentale gezondheid van beide partners. Jan ontwikkelde een ernstige depressie en zijn bloedsuikerspiegel was volledig uit balans, omdat de emotionele stress veroorzaakt door seksuele onthouding zijn cortisolniveau verhoogde. Mieke had op haar beurt last van angst, slapeloosheid en zelfs gewichtstoename als gevolg van hormonale veranderingen door het gebrek aan intimiteit. Ik legde het paar uit dat er verschillende manieren zijn om intimiteit te behouden, op oudere leeftijd, zelfs met lichamelijke beperkingen. Ik gaf instructies over technieken voor wederzijdse handmatige stimulatie, het gebruik van therapeutisch speelgoed geschikt voor ouderen en houdingen die geen volledige erectie vereisen. Het resultaat was vormerend. Ze redden niet alleen huwelijk, maar verbeterden ook aanzienlijk hun algemene gezondheid. Klaas 78 jaar, voormalig ingenieur uit Groningen, kwam naar mijn spreekkamer nadat een rutinmatig onderzoek veranderingen in zijn bloedsuikerwaarde had aangetoond, een marker voor prostaatkanker. Hij was doodsbang, omdat zijn broer 5 jaar eerder aan prostaatkanker was overleden. Tijdens ons gesprek ontdekte ik dat Klaas al meer dan 7 jaar volledig was gestopt met ejaculeren. Hij was gescheiden, had geen interesse in nieuwe relaties en vond masturbatie ongepast voor zijn leeftijd. Wat Klaas niet wist, is dat wetenschappelijke studies een direct verband aantonen tussen een lage ejaculatiefrequentie op prostaatkanker. Klaas' prostaat werd letterlijk vergiftigd door jarenlang opgestelde afscheidingen die niet werden verwijderd. Deze afscheidingen creëren een chronische ontsteking die het risico op kwaadaardige transformatie van prostaatcellen drastisch verhoogt. Gelukkig bleek uit gedetailleerde onderzoeken dat Klaas nog geen kanker had ontwikkeld, maar wel op weg was naar instructies over een adequate ejaculatiefrequentie voor preventie, minstens 2 keer per week, en veilige masturbatietechnieken voor zijn leeftijd, slaagde Klaas erin de eerste veranderingen om te keren, en houdt hij zijn prostaat nu gezond. Annie, 666 jaar voormalige verpleegkundige uit Amsterdam, kwam naar mijn spreekkamer, bezorgd over intermitterende vaginale bloedingen die haar bang maakten. Ze was 8 jaar geleden, na de menopauze, volledig gestopt met enige vorm van seksuele stimulatie, in de overtuiging dat die fase voorbij was. De onderzoeken toonden aan dat Annie endometriale hyperplasie ontwikkelde, een abnormale verdikking van het baarmoederslijmvlies die kan leiden tot kanker. Maar het meest verrassende was dat we een direct verband ontdekten tussen haar langdurige seksuele onthouding en de ontwikkeling van deze aandoening. Het gebrek aan seksuele stimulatie had een ernstig hormoonsonevenwicht bij Annie veroorzaakt. Haar oestrogeenwaarden schommelden keihard, omdat er geen regelmatige stimulatie van seksuele activiteit was. Dit onevenwicht veroorzaakte abnormaal sekgroei in de baarmoeder. Dokter, ik wist niet eens dat vrouwen van mijn leeftijd seksueel moesten blijven, vertelde Annie me. Ik legde haar uit dat vrouwen met de menopauze die regelmatig seksueel actief zijn, inclusief masturbatie, een lager risico lopen op baarmoederkanker, een lagere incidentie van osteoporose en een betere cardiovasculaire functie hebben. Na instructies over veilige seksuele stimulatie voor vrouwen na de menopauze, inclusief specifieke technieken voor haar situatie en het gebruik van hormonale glijmiddelen,
slaagde Annie in de hyperplasie om te keren en heeft ze nu normale gynaecologische onderzoeken. Jansen, 37 jaar voormalige vrachtwagenchauffeur uit het binnenland van Utrecht, werd door zijn dochter naar mijn spreekkamer gebracht nadat hij verwarde episodes en zorgwekkende Onteringen. begon te vertonen. Jansen had woedeaanvallen zonder duidelijke reden en episodes van geheugenverlies die de familie schokten. Tijdens ons consult ontdekte ik dat Jansen een ernstige aandoening had ontwikkeld die chronische prostatitis wordt genoemd. Een aanhoudende ontsteking van de prostaat die zijn lichaam letterlijk vergiftigde. De oorzaak: volledige seksuele onthouding gedurende meer dan 9 jaar. Jansen was gestopt met seksuele relatie nadat hij diabetes en hoge bloeddruk had ontwikkeld, in de overtuiging dat seksuele activiteit zijn gezondheid zou zout. Het resultaat was precies het tegenovergesteld. Het gebrek aan ejaculatie veroorzaakt en ophoping van prostaatvocht die een bron van chronische ontsteking werd. Deze ontsteking produceerde toxines die rechtstreeks zijn centrale zenuwstelsel aantasten, wat leidde tot gedragsveranderingen, cognitieve achteruitgang en zelfs episodes die dementie simuleerden. Jansen werd letterlijk vergiftigd door zijn eigen prostaat. Na specifieke behandeling voor prostatitis en instructies over geschikte therapeutische prostaatstimulatie. Voor zijn gezondheidstoestand vertoonde Jansen een traumatische verbetering. Zijn verwarde episodes hielden op en hij herstelde zijn normale persoonlijkheid binnen slechts 3 maanden. Jansen, seksueel dissident, had DIT, Theresa uit Amsterdam, kwam wanhopig naar mijn spreekkamer, omdat ze ernstige urine-incontinentie ontwikkelde die haar sociale leven vernietigden. Ze was gestopt met het verlaten van huisouds, 16 voor de constante ongelukjes en raakte in een diepe depressie. Wat wij tijdens ons consult ontdekten was verrassend. Dulce had 6 jaar geleden, na haar scheiding, volledig gestopt met alle vormen van seksuele activiteit. Ze was ervan overtuigd dat gescheiden vrouwen van mijn leeftijd dat soort dingen niet doen. De langdurige seksuele onthouding had niet alleen tot een ernstige vernauwing van de vagina geleid, maar ook tot atrofie Van de bekkenbodemspieren. De spieren die verantwoordelijk zijn voor de blaascontrole waren letterlijk verspild door gebrek aan gebruik van, wat leidde tot progressieve incontinentie. Ik legde aan uit regelmatige seksuele activiteit, inclusief Antineef. masturbatie, essentieel is voor het behoud van de tonus van de bekkenbodemspieren bij oudere vrouwen. Ik gaf haar specifieke instructies voor zelfbevrediging gecombineerd met bekkenbodemoefeningen. Het recalens terns, wat transformerend. Binnen 4 maanden had Dulce de volledige controle over haar blaas teruggekregen en een actief sociaal leven hervat. Nog belangrijker, ze had haar zelfvertrouwen teruggewonnen en beweert nu dat leeftijd geen excuus is om onze seksualiteit op te geven. Maak deze fout niet zonder eerst een specialist te raadplegen. Uw leven kan ervan afhangen. Jansen Boker 70 gebeeld. Uw leven kan eruit, wat door zijn cardioloog naar mijn praktijk verwezen, nadat hij onverklaarbare hartritmestoornissen had ontwikkeld, die niet reageerden. De conventionele behandeling. Hij had in 3 jaar tijd 2 kleine hartaanvallen gehad en de artsen konden zijn hartproblemen niet volledig stabiliseren. Tijdens ons gesprek ontdekte ik iets dat mijn perspectief op de relatie tussen seksualiteit en hartgezondheid bij ouderen volledig. Jansen had 3 jaar geleden, na zijn eerste hartaanval, volledig gestopt met seksuele activiteit uit angst dat de fysieke inspanning een nieuwe hartaanval zou veroorzaken. Wat hij niet weet,
is dat regelmatige seksuele activiteit een van de beste cardiovasculaire oefeningen is voor ouderen. De seksuele onthouding had niet alleen geleid tot atrofie van de bekkenbodemspier, maar ook tot een progressieve cardiovasculaire. Dat is unig, die bijdroeg aan zijn hartritmestoornissen. Nog ernstiger, het gebrek aan regelmatige orgasmes had de natuurlijke productie van stikstof onderbroken, een essentieel stof voor de gezondheid van de bloedvat. Jansen verloor letterlijk het natuurlijke vermogen tot vaatverwijding, wat zijn aanhoudend hartritmestoornissen verklaarde. Na specifieke medische begeleiding over veilige seksuele activiteit voor hartpatiënten, inclusief gezichteposities en masturbatiteit, die het hart niet overbelasten, kon Jansen zijn hartproblemen volledig stabiliseren. Zijn cardiologische onderzoeken laten nu een veel betere hartfunctie zien dan 3 jaar geleden. De waarheid die uw leven kan veranderen, na jarenlang oudere patiënten te hebben behandeld en de verwoestende effecten van langdurige seksuele onthouding te hebben gezien, kan ik met zekerheid stellen, een actief seksleven op latere leeftijd is geen kwestie. Het is een kwestie van overleven. Uw lichaam is ontworpen om te functioneren met regelmatige seksuele activiteit gedurende het hele leven. Wanneer u deze functie abrupt stopt, veroorzaakt dit een cascade van hormonale, inflammatoire en metabolische veranderingen die het verouderingsproces versnellen en het risico op ernstige ziekten drastisch verhogen. Voor oudere mannen is regelmatige ACT via geslacht of masturbeert visensieproje, desensiekwizit, bijvoorbeeld functieverbandziet, essentiet voor het behoud van een gezonde ter voorkomen van kanker, het reguleren van hormonen en het behoud van de cognitieve functie. De ideale frequentie is minstens 2 keer per week, altijd rekening houdend met de fysieke beperking. Voor oudere vrouwen is regelmatig het seksuele stipunt essentieel om vagina atrofie de bekkenbodemspieren stil te houden, postmenopausale hormonen te reguleren en de hartgezondheid te behouden. Er is geen leeftijdsgrens, er is alleen de noodzaak om technieken aan te passen. Praktische richtlijnen voor een veilige seksualiteit op latere leeftijd verwerp. Allereerst volledig het idee dat seksualiteit onvoelt, post op onnodige op oudere leeftijd. Deze foutieve overtuiging doet letterlijk mensen. Voor mannen handhaaf regelmatige ACT via vatubrood, masturbantie, op het slagst, goed, gevrek, geschikte glijmiddel, respecteer fysieke beperkingen en aarzel niet om mechanische hulpmiddel te gebruiken indien uw hartprobleem heeft. Bespreek dan met uw cardioloog veilige posities en intensiteit. Voor vrouwen handhaaf regelmatig het signalése, zelfs menopauze, gebruik glijmiddel die specifiek zijn voor oudere vrouwen. Verstik de bekkenbodem met gezikte oefening en aarzel niet om zichteterapeutische speeltje te verbruiken. Stimulatie hoeft niet per petermotie, hoeft niet per se penetratie te ondergaan. Voor koppels passen seksuele praktijken aan petermu van elk van u verken nieuwe vormen van intimiteit die niet alleen afhankelijk zijn van professioneel uitdeel, wanneer nodig. Waarschuwingssignalen ontdekt, hulp zoeken, raad, pleeg onmiddel en uroloog bij constante bekkenpijn, moeilijkheden met plassen, genitale bloeding, plotseling gedragsverandering, episodes van verwardheid, ernstige depressie, nastoppen van seksuele activiteit, op progressieve urenincontinentie, specifiek voor mannen, 12,
gestikkels, prostaatkanker, plotselinge erectiestoornissen, gepaard met andere dood, opverandering in het PCO, voor vrouwen, bloeding, nademen, pose, chronische pijn, geturnd, urine, infectie, oproep, ernstig, dit met ook, beproefd en gesprek, seksleven, openlijk, met veel ernstige complicaties zouden kunnen worden voorkomen als patiënt zich niet zouden scannen onderwerp voor gezondheid te bespreken, te vraag specifiek adviezen voor uw gezondheidstoestand, indien u diabetes, hypertensie, hartprobleem of anders chronische aandoening heeft, zijn er veilige aanpassingen die kunnen worden bevrijd of afwijzen zijn gewend om opperseksualiteit te bevrijden. De schuld die u voelt is onnodig en kan uw gezondheid schaden. De sopraansprongen die ik heb meegemaakt gedurende deze jaren heb ik buitengewoon verandering gezien bij patiënten die besloten het taboe van seksuele onthouding op later leeftijd te doorbreken. Ik zag mannen hun vitaliteit terugwinnen, vrouwen zich weer vrouwelijk voelen en koppels hun intimiteit herontdekken. Nog belangrijker, ik zag mensen letterlijk hun leven redden door te begrijpen dat seksualiteit is op oudere leeftijd. Dit is een medische noodzaak. Carmen is nu 15 jaar en leidt een actief seksleven door middel van regelmatige masturbatie. Haar urine befictie zijn volledig verdwenen en ze zegt dat ze zich weer levend voelt. Jansen, die arriveerde met een ontstoken prostaat, handhaaft nu op septicare van disipurnen, disbekerving, laatheid, eeuwig, want disbekeef, betinukheid, distubiting, de tube, distelt, nadat hij seksueel activiteit hervatte die aangepast was aan zijn beperking. Mieke en Jan hebben hun huwelijk gered en genieten vandaag de seksualiteit eeuw nog steeds van een aangepaste, maar volledige intimiteit. Mijn slotboodschap aan jullie, de proef, de smooth, de sekeef, in ouderen is mijn boodschap duidelijk. Laat sociale taboe, dissociate, preventief, decreed, beproefd, behandelen. Het is leven. Als jullie ouder dan 60 zijn en al langer dan 6 maanden seksueel abstinent zijn, brengen jullie gezondheid in ernstige fase. De spreid, het zwijgen en reed jullie leven. Wacht niet tot er ernstige symptomen ontstaan voordat je hulp zoekt. Preventie is altijd beter dan behandeling. Deel deze kennis met de mensen van wie je houdt. Hoeveel ouderen kennen jullie die door deze informatie gered zouden kunnen worden? Seksualiteit, dit is de fruit, dit is dit is niet, dit is te veel, dit is Reageer hieronder als deze video jullie perspectief op seksualiteit, dit op ouder leeftijd, dit is jullie deelnemen, dit is wolf, dit is wolf, dit is wolf, dit is wolf, dit is seksueel, dit is een bewuste en geïnformeerde keuze. Pas goed op jezelf, blijf gezond en schoof, dit is wolf, dit is bevrijd, dit wolf, en mogen jullie elke dag dit bevolken, dit zijn partij leven.